Een flink applaus voor Boudewijn de Groot. Hij is ereambassadeur voor de streek Maas en Waal geworden. In het bijzijn van alle 5 de burgemeesters. En dan mocht hij ook nog een kunstwerk ter ere van het lied onthullen. Een lied waar de streek behoorlijk trots op is. Ja, het was een heel bijzonder moment. Hè? We hebben er een poos naartoe geleefd. Maar nu, als je dan na 50 jaar zo'n lied thuis kunt zien komen, dat is natuurlijk fantastisch voor het land van Maas en Waal. Maar ja, na zijn vorige tournee heeft de Groot aangegeven eigenlijk geen oud repertoire meer te spelen. Of toch? Voorlopig in de officiële programma's die ik dan in theaters breng, ben ik niet van plan om dat binnen afzienbare tijd te gaan zingen. Hey, dit lijkt me wel een bijzondere gelegenheid. Dit is een zeer bijzondere gelegenheid. Daarom zeg ik, als het er straks van komt om het toch te zingen, dan zal ik niet zeggen, nee, dat doe ik niet. Gelukkig, want zo worden de honderden aanwezigen aan het eind van de avond toch nog op hun wenken bediend. En we lachen allemaal, want daar achter de hoge bergen ligt het land van Maas en Waal. En na nog een toegift natuurlijk handtekeningen uitdelen. Maar is dit voor haar niet een beetje voor haar tijd? Ik ken eigenlijk niet zo heel veel iets van hem, alleen wat ik echt goed ken is het land van Maas en Waal.